Everybody loves the things you do. From the way Tijdens kinderen zelfs je moeilijk nee. Ik heb net door die burger willen geschreven weet Ja. Ik heb maar net gebed en geschreven. Ze pas aan de regen gewoon naar binnen. Wat gaan we vandaag? Is alles oké? you're like a dream come true. But if by Hoe kan dan? chance can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie. Yeah, why they rise as the stars? What ik steeds op je braas. En je vergeet van de straat. Kisses in van je wat zo maakt. Yeah, why they rise as the stars? What ik steeds op je braas. En je vergeet van de straat. Kisses in van je wat zo maakt. Hoe ken je moe samen? Owens uit je jella. Hoe ken je haat op je broer, smile, struggle als die cellen. Als je win en win, ons hij was vet voor mij gezet. Die cellen dan het een verkat gezegd. Maar door die geld komen toen change zo in zijn moed. Terwijl laat ik mezelf bevragen. Is die erg je broer, samen voor mij is een loyalty over everything. En wat ik krijg, deel ons en dat is everything. En als ik eet ons, niemand heeft gestaan. Yo, hey, yo, die bieren zijn ook moe klaar, mijn zuster. Na manga. Ik zie het zo. Nog nooit zien. En ik heb eerst een plak gekregen. Ga ik ooit horen schrijven vanavond. Ik geloof niet zo, nee, is niks op. Dus als we nog plan maken, die gaat ons nog doen. En die oudjes, dat is ook John Bokkies die beter mijn zuster. En Mohammed heeft gezegd, ik moet die kind vandaag naar hom toe vatten. Wie is Mohammed? En niet als zoekje van Mohammed, hij mij wat bier verkopen, dat is geen bieren nog gegeven. Tijden. Mijn zuster is starig. En hij wil mij dan niet de bieren eerst Zeg maar wat vergeten. de horen zomaar krijgen, mijn zuster. Ja, Hij wil niet nou eerst de bieren geven, hij zei niet, hij moet eerst dat komt, dan gaat hij die bieren voor ons geven. Waar zou ik een kopje van doen? Hier kom ik, die useless kid. Hey, hoe denk je waar toe gaan je wissen is gaan je waar toe gaan je hoe denk je waar begint je waar en je groeten je zie hoe begint je moet ik kom middag maar waar ik gebruik van mama kom waar ik gebruik en is cool wat kom waar ik gebruik Niks te brengen. hoe moet je niks maar je zijn niks weer van de kantje Mag niet anders zo goed stil, maar. ze is net zo slecht als je pa je slechte ding je weet dat voor mama daar onder in die straat gaan trouw je zijn niks weer van het kind je betekent van mij fuck Ollie fuck hem in gezegd dat is een useless kid betekent is bijen Mijn zuster, ik kan niet die John Bokkies zo slecht zijn. nee mijn zuster hij kan betekent niks voor mij hij kan doen absoluut niks voor mij niet hij kan maar goed net zo goed voor Mohammed maar gaan trouw Ik kan me van Mohammed geven. Niet om klachten maken. Pak ze kerkjes en het is terug. ja dat ik en Jake en elke dag hier zit in een kast en voor ons eet drinken Voor onze tavern boy, mijn zuster, wat praat je? Ons is in charge. maar ik en Jay is maar in charge maar ik en Jay zijn niet hebben bankrood van hoe bedoel je nou zo JP. Hey, wie die laatste zeepsels gezeep? Jay drinkt soos 'n vark dis hoekom ons drang hou nooit Nita Jong Bokkie. kom sê Mohammed moet ons 'n bier gee
Kom gaan maar nie selfie. Zie hoe gezegd die kind is een niks van een kind. Hij is rauw. Hey. Hoe sê die bakkie? Sjoe. Ja. Die kind moet, hij moet uit mij huis uit fok. Hij moet uit mij huis uit fok. Ik heb dit even groot mensen niet. Ja. Sjoe. Zij snij al die hele tjoak uit. Die sneeuw is klaar. Die drank is klaar. Wat nou? Evelien en Kayla, kom in. My kinders, kom in. Oh, Paulina en Jackals. Dat is Paulina en Jackal, zo kinders, ik weet. Goeienaand. En Ons wil net elke weet of niet daar nie hier is. nie. die ding is aan die kamer, ik weet niet meer wat is hy bezig. Ach man. Lita! Ons kom alle om te gaan studeer. Lita! Ma, Kom je vrienden Sugo. En zij fokken net op die hek. Ze gaan nergens. Hier het. Goedemiddag. Oh, dit had ik laten hier opeens aangewoon. oh nee, ek het dit vergeet om dit te doen. Wag. Jy lyk 'n bietjie vreemd. Is alles reg? Ja, alles is reg. Jy kan so lank aan dat ek kan dit doen. Moenie te lank wees nie, ons gaan vir jou wag. Okay. JMC, this shit crazy. Hoe slechte ding. Luister daarom nog. Andy.